Hoe moeten bushaltes er in de toekomst uit gaan zien? Met die vraag klopt de gedeputeerde Fleur Greper van de provincie afgelopen voorjaar aan bij de tweedejaarsleerlingen van het technasium van het Predinius Gymnasium. De tieners gingen vervolgens aan de slag en bedachten nieuwe ontwerpen voor de bushaltes op Kardingen, Ten Boer en Meerstad. De ideeën werden gistermiddag gepresenteerd aan de gedeputeerden. Ja, wij waren aan het kijken naar dat wij nieuw beleid moesten ontwikkelen voor bushokjes. We zagen dat er heel groot verschillen waren. Heel veel bushokjes ook best wel onveilig waren. Nou, dus we dachten, we moeten daar nieuw beleid op maken. Nou ja, en dan is het ook wel eens interessant om niet zelf allerlei dingen te bedenken, maar juist anderen te vragen. En deze leerlingen hebben eigenlijk op een hele creatieve wijze gekeken naar hoe maak je nou een bushokje zowel comfortabel als duurzaam als veilig. En nou, er zijn mooie ontwerpen uitgekomen. In totaal werden er 8 ontwerpen gepresenteerd, waarbij de gedeputeerde de taak kreeg om de 3 beste ontwerpen uit te kiezen. Dit zijn Emma, Peer en Joris. En zij maakten een ontwerp voor de bushalte Meeroevers in Meerstad. Nou, dit is de bushalte die we hebben ontworpen voor Meerstad. En het logo staat op de bovenkant, zodat het wel bij de omgeving past en zo. Het leek ons wel een leuk idee. Het was best wel veel werk om het allemaal in verhouding te krijgen en te bedenken wat er allemaal bij komt. Want eerst denk je, ja, een bushalte, nou ja, het is toch niet heel veel moeilijks aan. En toen was het toch wel veel wat erbij kwam kijken. Maar er zijn meer kanshebbers. Veerle, Ale en Lee maakten een ontwerp voor de halte Boltbrug bij Ten Boer. Het is een nieuwe duurzame bushalte met nieuwe ideeën om het leven makkelijker te maken bij de bushalte. Met ook allemaal begroeiing en nieuwe versieringen, zodat het er allemaal mooier en beter uitziet. De wanden zijn van duurzaam materiaal, het dak is van duurzaam materiaal en ook de prullenbak is zelfs duurzaam. Martijn Hogeboom is docent op het Predinius Gymnasium en volgens hem is het een leuke, maar ook pittige opdracht geweest voor de leerlingen. Het is inderdaad beginnen met allemaal informatie opzoeken over huidige bushaltes. Hoe zien die eruit? Wat zijn de positieve dingen? Wat zijn de minder positieve dingen? En ja, welke elementen wil je dan wel in die bushalte krijgen en welke niet? En vervolgens hebben ze zelf iets helemaal ontworpen. En dat hebben ze vervolgens uitgebouwd tot een prachtige maquette. Maar uiteindelijk draait het natuurlijk om de 3 beste ontwerpen. De gedeputeerde maakte dit aan het eind van de middag bekend. De derde is de groep van Veerle, Ale en Lee. Jullie hebben een... Ja. Jullie voor twee is Nikita en Clara. Met het... daarmee zijn Joris, Peer en Emma van de halte Meerstad, die daar staat, de nummer 1. Maar het eerste... Ja, heel blij. Ja, het is echt wel gaaf dat die ook gebouwd gaat worden. Dat geeft wel een kick. Ja, want jullie hebben gewoon de eerste prijs gewonnen. Ja. Wauw, ik kan het eigenlijk niet geloven. Het is wel en je zegt het ook even, want deze bushalte die gaat gebouwd worden. Ja, dat is heel gaaf. Ja, de een daarvan, dat is de winnaar. Dat is een dusdanig mooi en simpel ontwerp dat we echt gaan kijken of we dat ook daadwerkelijk kunnen realiseren. Ook omdat het is een ontwerp gemaakt voor de locatie bij Meerstad. En het logo van Meerstad zit in het ontwerp verwerkt. En dat is wel een heel mooie manier om ook te laten zien aan de gebruikers. Ja, waar ben ik nou? Dus we gaan echt serieus kijken of we die in de praktijk kunnen bouwen. Wanneer het ontwerp van Emma, Peer en Joris gebouwd gaat worden in Meerstad, wordt op een later moment besloten. Gefeliciteerd. Dankjewel.